Sorry, hoe was jouw zomer? Ja, heel erg druk in ieder geval. We hebben hier een hele mooie zomer gehad hier in Nederland. Maar de evenementen zijn natuurlijk gewoon doorgegaan. Ja, nou in ieder geval meer in Brabant zeg maar, de evenementen. Ik moet zeggen, je ziet dus een trend dat met in de bouwvakperiodes vaak de artiestenreizen naar het buitenland verzorgd gaan worden. En de evenementen eigenlijk pas naar de bouwvakken gepland worden. Dat zie je nu eigenlijk overal. Hè. Ja, mijn nieuwe single is nu uit. Die Dans met mij. En dan wordt 19 september heb ik daar een cd-presentatie van. Maar we zijn al wel bezig met de volgende nieuwe single. En dat wordt ook heel erg leuk, want dat wordt een productie die wordt gemaakt in Duitsland. Dus dat is ik ben heel erg benieuwd. En hoe is het met je fans? Ja, nou goed, ja, dat groeit en het groeit natuurlijk. En het is wel heel erg leuk om te zien. Er zijn er een aantal media bijgekomen, zoals dat YouTube en de Hives-wereld, zeg maar. Als je ziet, voorheen was het eigenlijk de gastenboeken van de sites, waar dan altijd de berichten in kwamen. En nou, daar zie je dus een verschuiving in. Hives, heel veel krabbels en dat is heel erg leuk. En je ziet gewoon natuurlijk ook bij de optredens natuurlijk. Hè. Dus ja, dat zie je achterna gaan. En dat geeft een heel fijn gevoel. En verder nog leuke dingen te gebeuren? Ja, nou goed, ja, dus 19 september mijn nieuwe single presentatie bij ons in Helmond. En we gaan nog nieuwe clips opnemen. De nieuwe productie dan in Duitsland. Ja, nou goed, we zijn dus overgestapt. Duitse sound is toch heel erg in trek in Nederland. En ik ben benieuwd, daar komt het vanaf zeg maar. Dus ik ben benieuwd hoe ze daar de banden gaan verzorgen. En het is het team van Francesco Napoli. Dat is een heel bekende van Balla Balla, et cetera. En die gaat mijn nieuwe nummers maken. Dus ik ben heel erg benieuwd.